Goedemorgen en welkom vanuit San Pedro del Pinatar, Zuid-Spanje. Een plakje onder Murcia, aan de Middellandse Zee. Waar Cambuur een oefenwedstrijd speelt op het trainingskamp. Het is de afsluiting van het trainingskamp. Manje kwam de selectie van Jos Ulte. Hierheen de hele week hebben ze traind. Een oefenwedstrijd in Lille OSC. En dan morgen vliegt de selectie van Ulte waarom naar Nederland. De spelers komen het veld op van beide teams. De tegenstander dus is Lille. En Lille, dat is een behoorlijk goede tegenstander voor Cambuur. Want het is de nummer 1 van de Ligue 1. Nou is dat misschien een beetje teleurstellend. Maar Oralien was Lille nog kampioen van de Ligue 1. Nou dus ietsje minder. Maar de competitie is vanzelfs ook in Frankrijk nog net heel wijs. En dus kunnen nog een heel soort. Als we zorgen naar de opstellings van beide ploegen. Te beginnen met die van Cambuur. Dan weten wij dat Cambuur eigenlijk met 2 verschillende overtallen spelen gaat. Alleen nog de keeper João Virginia maakt het 90 minuten. Hij bleef staan. In de eerste helft speel je Alex Bangura, Marco Tol, Kelvin McIntosh en John Lee van der Meer efterin. Middenveld wordt vormen terug 2 controleurs, Daniel van Kaam en een jongen uit de beloften, Vincent Pichel. De onvallende middenvelder is Jamie Jacobs. En in de onval Michael Breij, Tom Boeren en Felix Mambimbi. En er komen dus aan zijn, in elk geval zie je een oren spelen zien. En dan zullen we naar de tegenstander Lille. Die staat dus nog even op de foto hier in mijn Sinon. Er zit 2 WK-gongers in de selectie. Die binnen deze week weer begonnen met trainen. En dus spelen ze nog net. Ze zit wel op de bank. Jonathan David, een Canadees, spelen 3 wedstrijden op het WK. Canada vanzelfs uitskekelen naar de poolfase. En Timothy Weah, de zoon van een verneemde oud-prof, George Weah. Hij speelt bij Amerika. Spelen nog in Nederland, wat vanzelfs uitskekelen door Nederland. Hij ook op de bank. Chevalier is de keeper. Efterin Diakité, José Fonte, Thiago Giallo en Ismaili Gonçalves. Beels de skierzochter fluit het voor het begin. Minfield, Benjamin, André Gomez en Angel Gomez. En in de onval Remy Cabella, Alan Virginius en Edon Segrova. Voornamelijk druk van Cambuur, Jacobs. Het André Gomez lastig maakt. Cambuur beziekt de nummer 1 van Frankrijk voornamelijk zonder druk te zetten. Dat doet het je met succes. Goeie onderschepping, bal je naar de linkerkant. Pichel, de jongen van de onder 21, maar de voorzet. En het is voornamelijk al een hoekschop van Cambuur. We zijn een hele minuut onderwijs. Hoekschop komt van Pichel. Nou, dat is net al te best. Leeg bij de eerste peel, makkelijk te verdienen van Lille. Gonçalves vindt makkelijk de Cabella. Er zit nogal wat ondervinding in deze ploeg van Lille. Bigeliks is José Fonte die nou de bal heeft. 38 hier. Spelen bij verschillende grote clubs in Engeland. Nou dus bij Lille. Jacobs verovert de bal, zit de bop op. Via Van Kaam komt de bal bij John Lee van der Meer. Man uit de eigen jeugdopleiding. Kregen net een heel soort speelminuten in de eerste seizoenshelft. Maar ik voor hem geldt, na je trainen, na je kansen. Fonte.
Portugees, vlak bij Hoes dus. Virginius. Uit de bal Mayon Gonçalves, maar Van der Meer zit de bop op. Ingooi voor Lille. Laat hem niet crossen, zei Michael Breitje en Jamie Jacobs. Nou, dat misleert, want de bal gaat wel naar de rechterkant. Tackle op de bal van Van Kaam. Zegt Cambuur de bal weer om. Hier nu training op Van Kamen, dus maar Cambuur bouwen via Van der Meer. Voor het dadelijk de Jip te zacht, maar Jacobs. Nou, het sprintduel met je van 38, dat mag je winnen kennen, Soenjes is er. Jacobs bleef onder de bal. En dan Bimbi kiest voor balbezit. McIntosh en Marco Tol dus de eerste helft in het centrum van de verdediging. Tweede helft zullen dat Leon Bergsma en Floris Smant wezen, gewonnen wij. Jacobs zet wat romte. Pichel dit Jip. Jacobs kiest voor Brei. Die had echt wat romte op de as. Hellet uit. Maar dat Scott met een paar meter jonkende goal. Die ik wel een beetje optimistisch van Brei. Van een meter als 34. Heel speelt het nou goed onder de druk van Cambuur uit. Jallo. Gonçalves. Mooi voordraait er op het middenveld. Toch Benjamin André. Die de vrijtrap mij krijgt van de skiertzochter. Dat is, het zul je hem net vernuiveren, een Spanjaard. Moreno Muñez. Ulte die het fanatiek coacht. Zijn ploeg onjouwt wanneer het de druk zet weer een mat. Nou, dit is wel zo'n moment. Goeie actie. Oh, daar lijkt wel een heel soort romte. Dan gaat het paasje van Remy Cabella mis. Maar Cambuur is de bal ook alweer kwijt. Hier werd die Remy Cabella. Goeie opening. Ik kan hem net helemaal goed meenemen en bij hem horen, wat toch Cambuur hem weer kwijt is. Hier wil wat is zitten, hier wil wat rond de lijn. Fonten, nee, Zegrova kan die de bal binnenhoren. Ja, dat slag het. Je het voorbij om Bangura. Maar ja, die moet je 2 keer voorbij en dat slag het Zegrova net. Virginia met een lange bal, geen risico niet meer daar. Zij is een hele minuut spelen, 0-0 de tussen staan. Die kon ze nog zoen. Scott van Michael Breij, maar dat die hebben een paar meter jongen. No Lille, maar Gonçalves. Braziliaanse linksback. Segrova. Dat hem de mei. Dit is een penalty, denk ik. Nee, zei de skiertruchter. Bloed de bal hing, is het uiteindelijk het voetwerkje.
Nou, ik zeg dat toch echt dat er contact weer, maar Moreno Munoz, die stiert er dichterbij en die had het tenslotte voor toch geleerd. Die vond dat geen penalty. Een rol altijd Lille. Hetzelfde Zegrova weer. Cambuur dat nou even waarom had. Zegrova. Nog altijd Lille, voorzet bij de eerste peel. Virginia zit mis en dan is het geen 1-0. Poh, wat een libbesgrote kans voor de linksback Ismaili Gonçalves. Als Virginia miszet op de voorzet van de rechterkant. Hij moet hem hebben als hij dat doet. Dat is net het geval. Dan is het Gonçalves uiteindelijk die hem er net in krijgt. Gelukkig van Cambuur. De beste kans van de wedstrijd, wie dit? Zeker. Nou Cambuur, maar Boeren. Had de bal goed in de ploeg. Jacob slag het dat net. Komt voor Lille aan de linkerkant bij Cabella. Gonçalves. Cabella. André Gomes. Dan Cabella. Balbezit nou van Lille. André Gomes, 29 hier. Maar nummer 28. Man die te spelen bij onderhoren Barcelona. En Valencia. Hij leidt de bal overom op Giallo. Fonte. Waarom naar de keeper Lucas Chevalier. Die intro McIntosh. Die met Angel Gomez op een verkeerde voet zet. Zwaar dat Cambuur het balbezit had. Nou de druk van Lille. Risico daar toch tol in de opbouw. Zegrova, die is links, die kan uithellen. Wil nog eenmaal voorbij, doet het heel aardig. Maar dan herstelt Tol zijn eigen flaten. Goerdien. Toch de Volendammer. Boeren die stuurt Mambimbi naar voren. Zei dat Cambuur hegen steengeer maat. Virginius. Ja, dit is wel een penalty. Net, zei de skiersruchter. Nou, dit is net volgens mij al de tweede situatie. Met de bal op de stip koeien. Maar skiersruchter Moreno Munoz, die wil er niet van weten. Is toch wat oorzaak die Lajos, die we jij zeggen, op het WK, ik een Spanjaard. Dat Virginia de bal hier goed zien hoort. André Gomes. Bella. Fonte, nee, Zegrova. Goeie onderschepping van Breij, ingooi van Lille.
Spul. Angel Gomez. Cambuur dat voor zelfs nog een aantal weken had voordat de competitie weer begint. Volendam is de eerste tjinstander, gelijk een belangrijke, want Volendam is de hikken sluiten in de Eredivisie. Cambuur de nummer 1 al eerst. Van Kaam levert de bal hierin in de opbouw. Dan leidt de romte van Lille. Cabella naar Virginius. Die biedt wat uit, die houdt hem voor, maar uiteindelijk het voortwerkje van McIntosh. Hoekskop van Lille. En ze rekken het Van Kaam die bal dan weer wat te makkelijk kwijt. Maar gelukkig voor Cambuur is dat net deerlijk. In de omskerkeling. Hoekskop van Cabella. Kopbal van Diakité. Dit Jonken. Magoura mat waarom. Virginia, kijk goed. Van der Meer, Jacobs, Bam Bimbi, dit is boetenspul. Ja, klopt het. Vlagen giet de loft in bij de assistent-scheidsrechter. Weet zien namen net, maar het zal ik een Spanjaard wezen. Professioneel complex hier. Die heeft zo'n voetbalvelden. Hier. Op een van de heftigste velden wordt nou traint door Real Murcia. Torino zit hier, Italiaanse club. Per Schuurs. Een van de spelers daar. Mechelen zie je hier de volgende dagen. En Cambuur dus ook. Lille ziet die Murcia. Nou ja, dat is ongeveer een 3 kwartier hierbij. Dus die bent met de bus hierheen kwam voor deze oefenwedstrijd. Lille dat wat in een oorstadium zit van de tariering, want die spelen volgende week alweer. Op volgende week, Orelweken. Waar is 28 december begint de Ligue 1 alweer. En dan spelen Lille in Clermont-Foot. Ook een club trouwens die hier op trainingskamp is. Dus speciaal wat verder in de tariering. En hij zei nog maar Orelweken. En Cambuur nog meer als strijden. Gonzalves weer aan de linkerkant. De man van die grote kans. André. Gomez. Zegrova, die is links, die wil naar binnen. Leidt hem Del. Dit is een goede kans. Maar het schot van Virginius keert hoe de goal van Virginia. Lange bal van Fonten naar Virginius. Maar die is te let. Keeper van Cambuur is er erbij. McIntosh. Van Kaam gaat het jip in. Maakt het er mij rond de Fabrij. Fabrij die wordt onder druk zet. Keer eigenlijk net volle oorzus de bal. Waarom speel je naar de keeper?
Kijk, net Van Kaan bereikt. Dit is goed druk zetten van Cambuur, Boeren. Dan Bimbi de Jiptien. We hebben nog net zo'n Zwitser. Nou dan. Voorzet. Te hut van Boeren voor het kop de Fonte. Boeren knakt hem weer om. Doet dat goed. Is het schot van Pichel. De man dus van de beloften die het mij is op trainingskamp. Eerste, nou ja, serieuze kans voor Cambuur. Maar we dit toch wel nemen. Nee, 18 minuten voetballen. Jallo. Cabella. Treokie naar recht. Maitro. Goedien. En dan leidt er wel wat rond, hè. Vaar de Fransen. Mike Gomez. En Cabella. Virginius. André Gomez. Hier brengt hij Segrova. Goed voor omlijn, maar daar staat geen in van Lille. André Gomez. Salves. Goed trading van Van der Meer. Haast 20 minuten voetballen. Voor degene die letter inskekelen binnen 0-0 nog altijd tussen staan. Beste kans weer van Lille, van Gonçalves. Voor een praktisch leeg goal kreeg hij de bal, daar liep wel eens net in. Lille hier denk ik echt minimaal in een strafschop verzinnen, maar de skierzochter die liet ook in. Cambuur had er een schot van Pichelt zien hoe zet. Nou komt Virginia uit. Had je uitkomen, dan had je hem hij had hem. Maar dan bleef hij lezen en dan gaat het schot uiteindelijk niet onker. Uiteindelijk goed oplost. Toch Cambuur en Virginia. Bimbi krijgt een liedstrilke, net genoeg voor een uitreding. Dus is die ingooi van Lille. Ingooi is voor Cambuur. Oeh, dit zit de assistent skiertzochter verkeerd. Komt er nou voor Cabella, crosspaas naar Segrova. Angel Gomez voor zijn tweede peel, dan is het derde doelpunt. Van der Meer is te let. En Virginia stikt in de 22e minuut de 1-0 binnen voor Lille. Virginia is sowieso op dreef de oranje weken, want Lille spelen nog een aantal oefenwedstrijden. In Real Valladolid, waar het mij 12 won. 2 keer doelpunt van diezelfde Virginius. En hij maakt echt 2 doelpunten in het League spul van Lille in Oostende. 2-2 waard die wedstrijd. Dan maakt hij dus in de 22e minuut de 1-0. Voor de Fransen. En hij is net opvertien. Had je naar het speelbeeldje van Cels. Lille is de betere ploeg.
Jallo. Fonte. André Gomes. Heel combineert. Voetbal er onderuit. Zegrova. Angel Gomes. Nog naar Zegrova. Het voetwerkje is van Marco Tol. Rond bij Gonçalves. Van de Meert zien horen. Breekt André Gomes, maar daar zit Mambimbi tussen. Kan er misschien uitkomen als het vlug is. Dit doet Van Kaam goed, dit doet Pichel goed. En rond er van Mambimbi. Nou, slinger de Brommer rond. Nee, doet er net en levert de bal in. Breekt Boeren net. Dan gaat Gonçalves er weer van terug. Hier trading. Mambimbi wil de bal wel. Denk wel wat rond, hè. Maar er leidt nog een speler op de groen. Gonçalves is dat. Field aan de achterkant van zijn knibbel. En er moet even een verzwaging komen. Wat wel aardig is dat we aan de orenkant op de tribune, een beetje aan de rechterkant, waar Nederlandse vlaggen sjoggen. En hier in een Cambuur shirt. Zelfs hier in Spanje hebben de Leeuwarden fans. Cambuur broekt deze time-out, deze blessurebehandeling van Oerlis. Cambuur krijgt de bal waarom. Van Kaam hier moet spelen vanzelfs vanwege die blessurebehandeling. Oh, maar even op Nij. Schiet zocht er hier nog net floten. Ondertussen had er een wikselwest bij Cambuur. Vincent Pichel is eruit gegaan. De man van de beloften. Hij is vervangen door een orenbelofte speler, maar nummer 40. Damian Tiemann. Komt voor Jallo. Ja, Benjamin André. Nee, André Gomes. Druk nou van Cambuur. Jaren op George Olte. Nou, dat is het teken om druk te zetten. Boeren had dan even gezien. Dat terug Chevalier hier je ken naar Diakité. Gonçalves. Zet van der Meer onderkant. Goeie opening. Dat lijkt wel rond te hier. Het lijkt Iepen bij Cambuur. Angel Gomes naar Zegrova. Nou, die is links. Dus dan weten we wat die dwang gaat. Naar binnen.
In Nederland kennen we dat beeld nog wel van Arjen Robben. Die stier met zijn linkerpoort. Ik altijd onder de rechterkant. Kwam naar binnen. Drieënje. En dit is een goede sliding van Marco Tol die het voorkomt. Dat Benjamin André daar op goal zit te kennen. Die het wordt ten koste van een hoekschop. Goed die terug Tol dus. Het was de hoekschop van Lille. Op een ei van de linkerkant. Cabella. Het Zegrova bij hem steen. Komt bij de tweede peel. Daar is die andere Gomez vol vrij. Maar hij kan net koppen. Virginius kan er net bij. Dus kan Bangura insmieten. Tot het vlucht. Tol. Waarom naar Bangura. Dan Cambuur de ballen weer vlug kwijt. Cambuur dat nou weer even druk zet. Diakité waarom naar Chevalier. Mooi voordraai terug André. Oh. Hij heeft bij Barcelona spelen, André Gomez. Maar net elke bal die er onrekkend is goed. Levert hem nou Samarin. Dus is die ingooi van Cambuur. Virginia Saitje en McIntosh. Strong. Onder het mom van strak inspelen. Dan ken ik Fortnals maar links iepen. Dat tot McIntosh net. En omdat Bangura dan al wacht, het is Cambuur de bal weer kwijt. Virginius. We doen de kant zetten, Tol en Bangura. En uiteindelijk gaat de bal hoe de sidline ingooit voor Cambuur. Jellelke spelen in de Pinatar Arena. 1-0 voor Lille. Terug doelpunt in de 22e minuut van Alain Virginius. Vanzelfs is dat doelpunt letterlijk waarom te zien. Op uw kanalen, omroepfriesland.nl en in de Omroep-app. Boeren doch dat acrobatisch. Tiemann verliest het duel van Gonçalves. Zegrova. Vond de zieke de dipte bij Cabella. Van de Meer zit op de verkeerde voet. Het is wel goed onder de bal, ja. Die André Gomez. Hartstikke een balverlies. Nou, die dat ik weer goed. Krijgt de bal nog weer om. Oh, mooi hakje. Tiemann verdieren het net goed. Cabella, kan koppen. Mooi uitspelen, ja, dit van Lille. Maar de goede redding van Virginia op het schot van Gonçalves. Mooie onval van de Fransen. En de redding dus van de keeper van Cambuur. Volgens een goede tempo omheen. Cabella. Zegrova. Diakité komt boetenom. Goede sliding van Breij. Maar Zegrova nog altijd in balbezit. Gomez. Fonte. Jallo, waarom naar Fonte. Voorzet is van Virginia. Man die tussen als enige bij Cambuur 90 minuten steen bleef aan mij. Door een spelersgeneratie niet skoft uit. Cambuur hier nog wel graag een extra wedstrijd spelen. Dat elke speler van de selectie 90 minuten maakt zijn koer. Alleen nog de weekend zijn standaard te vinden. Dus gaan de spelers die daar niet skoft eruit gaan op het veld. Hier efter dit haatveld nog een partijspel spelen. 6-6.
Zodat ze toch gewoon hun arbeid komen. Hetzelfde geldt aan voor de spelers die het in de tweede helft spelen. Die zullen dus na de wedstrijd op een bijveld hier nog onderling een partijspul spelen. Je hebt al hier bij de opbouw die het trainer Jos Ulte verregen had. Ingooi voor Lille. Angel Gomez, speelt in de jeugd bij Manchester United, Engelsman. Nou, een full duel tussen Diakité en Breij. Weer de skiertzuchter Sjoen had dat Breij een overtreding maken. Gonçalves, de man die dus bij twee goede kansen belutsen weer van Lille. Onvolgende linksback. Cabella. Krijgt hem net bij Gonçalves. Mambimbi. Boeren. Rond aan de rechterkant. Jacobs moet alleen nog even gezien houden. Overtreding constateert op Boeren. Vrije trap dus voor Cambuur. 10 man. De man dus die na 24 minuten niet vallen mocht. Is kan een boltje van Breij. 10 man naar Tol. Die speelt het Virginia in. Druk van Virginius. Cambuur hier onderuit voor het balje. Nee, want Breij liet hem in het duel uitroeven toch Diakité. Dan gaat de bal uiteindelijk via Breij hoe de sidline. Dus de ingooi dus van Lille. Mambimbi. Hens van André Gomez. Misschien dat Cambuur weer een onvolgend tinken kan, want dat is alweer even lien. Laatste mogelijkheid, dat schot van Pichel. Nou ja, die zit nog net eens meer op het veld. Breij rint hem vast. Ja, dan leidt hij weer om te Van Lille. Bigeliek aan de linkerkant. Shut Gomez dat. Wol een overtreding. Krijgt de vrije trap. Jallo naar Gonçalves. André Gomez, goede bal. 10 man op een verkeerde voet. Zeker overlevert hem in. Van Kaam. Ja, er is net echt een soort jipkong bij Cambuur. No wol, Mambimbi aan de rechterkant. Gonçalves in Hoerem. Combinatie met 10 man. Wil de bal inleveren. En dan kan Cambuur net staan kans komen. Zegrova, dit is Boetenspul denk ik. Ja. Come on bro, zei het José Fontes in Zegrova. Die dus in Boetenspul positie stier. De 23-jarige Kosovaar. International act van Kosovo. Tol naar Van Kaam. Bagura. Breij. Jacobs. Rond er bij Mambimbi aan de rechterkant. Sjoend door Jacobs. Dan komt Van der Meer de Roehinnen. Terwijl de peel, ja. Het idee is goed van Mambimbi. Alleen nog de uitviering ietsje minder. Tom Boeren kinderneert mij. De voorzet van die Zwitser. Dus is de doeltrap voor Lille. En Jallo de bal op de lijn. Chevalier, de keeper. Dan net een heel soort te dwan. Dan levert hem nou in. Breij. Nou, Elie Zuidzoeks is er. Nee. Krijgt hem net bij Jacobs. Slordig van Michael Breij. En dan kan Lille er weer van terug. Goeie bal. Gimbo de spul. Virginia is te laat. En dan is het goal Iepen. Virginius krijgt hem er net in. Marco Tol.
voorkomt dat Lille op een 2-0 voorsprong komt. Op een ijsshirt João Virginia er net goed uit. Want ja, hoe is het ook maar weer? Als een keeper uitkomt, had hij die bal hebben. Hij is gewoon te let. Virginius is jeder. Maar gelukkig wiekt die sapbot uit naar de zijkant. Dat Marco Tol het schot van Virginius kijkt voor de doellijnen voor wat hij kan. Hoekskop, Wolfar, Lille, Segrova. Gaat dan alles en iedereen voorbij. André Gomes houdt hem binnen. Cabella. Voorzet is voor Virginia. Vlugge hervatting op Mambimbi, maar die komt er net om te pas. Giangiallo. Zekrova. Helly van Van der Meer. Cabella pikt op. Ontreding van Jacobs. En de vrije trap van Lille. Haast 40 minuten spelen had Cabella. Naast de vrije trap nemen Sil. Bal leidt op 26 meter van de goal. Zekrova zit er direct bij. Die neemt de mek. Schot van André Gomes. Ref, I don't touch it, zei Kelvin McIntosh. Maar de skiertzochter had wat doorsjoen. Dus had Lille er op een eindhoekschop onhoer. Kunnen de terreinknechten op ziek naar die bal, want die Joer het vangnet. Cabella. Voor het werkje van Tiemann. Hoekskop nummer 4 voor de ploeg van de Portugese trainer Paulo Fonseca. Nog 4 minuten ont het skoft. Misschien dat er nog wat tijd bij komt vanwege de blessurebehandeling van Ismael Gonçalves. Via Michael Breyer naar je hoekskop van Lille. Drukje van Jacobs, nuttig. Hoe zie André op de goal zitten kennen. Virginius, maar Van Kaan bij hem. Gaat hem bij Cabella. Via Breij, Van Kaan. Is de bal nou bij Van der Meer. Haitiaans International, John Lee Van der Meer. Goeie onname van Breij. Maar verliest hem dan aan Gonçalves. Knapt hem goed waarom in het duel. Ingooi voor Lille. Jakite. Angel Gomes. Die heeft de bal op Zegrova. Zo! Een moeilijke hoeken van Zegrova en een goede redding van Virginia. Die het schot in de kwatte hoeken pakken kan. Hoekskop van Zegrova. Wordt kopt, wordt pakt door Virginia. Kopbal van Jallo. Centrale verdediger, de Portugees. Ze het Virginia hier en daar wel een slipper kunnen maken, maar had hij er maar een aantal goede reddings. Ik verzwaar dat het nog maar 1-0 zit voor Lille. Wils Tiemann de bal verliest. Nog 2 minuutjes, want het skoft.
Plus eventuele blessuretijd. Weet ik net dat ze daar een doggen. Pangura. Vierde van Cambuur de eerste helft. Trilke van Zigrova. Vrijtrap van Cambuur. Virginia zal de lange bal spelen. Kimman Bimbi net zo volgens mij. Goeie onderschepping van Kaam. Jacobs. Tiemann. Jacobs. Om in ieder tot tik op Boeren. Dat misleert. André Gomez. Goeie onderschepping van Jacobs. McIntosh. Tiemann. Een hele paas tussen Jacobs en Brahim. Beiden kennen net zo volgens mij. Terug Gonçalves voor het werkje ken. McIntosh dribbelt het middenveld in. Wordt Beethoven. Krijgt de bal bij Jacobs. Voordeel, zei de skiertzochter. Jacobs naar Brei. Nou, hier zit muziek in. Jacobs rond er voor een scoort. Hel het uit. Maar dat scoort het Oer en Jonken. Ze hebben wel weer een speelde pripje Sjoen van Cambuur kant. Op slag van rest. Want de klok die springt nu op 44 minuten. En skiertzuchter Moreno Núñez het de fluit al in de moelen. Komt de fluitje in dat de doeltrap. Nou, we mij dus. Loekt er dus nog wat hier bij dan vanwege die blessurebehandeling bij Gonçalves. Maar kan nu dan nog een keer misschien. McIntosh wacht het te lang. Maar Virginius heeft die bal omrekken en dus is de ingooi van Cambuur. Even om naar Van der Meer. Virginia. Magura. Net een soort onvaltak aan. Virginia levert de bal in. Liel dan nog een keer. Cabella. Zie ik het Van der Meer op. Jouwt hem mij. Virginius. Boetenspul. Ja, Boetenspul. En dan vindt de skiertjochter het wel mooi west. Moreno Núñez. Hij fluit het voor de laatste keer in deze eerste helte. Waarin Lille op een 1-0 voorsprong staat. Door het doelpunt. Hele wijs de eerste helte. 22e minuut. Alan Virginius. Hij maakt het doelpunt. Tikken de bal binnen. Uit de voorzet van de rechterkant. En zo zie je bij de ploegen de kleikamer op van de Pinatar Arena. En zal Cambuur dus aan zijn met 10 oren spelers op het veld staan. Die binnen daarachter die tribune. On het warm erin. Georges Ulte inspecteert het veld en gaat ik naar binnen, gaat ik naar de kleikamer. 10 oren spelers dus aan zijn bij Cambuur in de tweede helte. En ik bij Lille zal Griff wat wisselen worden. Hoe een kwartiertje dus weer waarom. Maar de tweede helte van de oefenwedstrijd tussen Lille en Cambuur. De Fransen op een 1-0 voorsprong door een doelpunt van Alan Virginius.
Welkom waarom. We beginnen aan de tweede helft van het oefenduel tussen Lille en Cambuur. Zie je naar je naam dus bij de Ljouwerters. Ik zal ze even opnemen. Linksback Sekou Silla, centraal F3 Leon Bergsma en Floris Smant. Rechtsback Sai van Wermerskerken. Controleurs binnen Mees Hoedemakers, die ik de onvierders baan het in de tweede helft. En Mitchell Paulussen. Noem het zien is Roberts Uldrikis, de spits, dus nou als onvallende middenvelder. En in de onval aan de linkerkant Remco Balk in de spits, Milan Smit. En aan de rechterkant David Sambisa. We zijn begonnen. 1-0 dus de efterstaan van Cambuur. Alan Virginius maakt het doelpunt in de 22e minuut. Virginia is de enige die het steen bleef. De hele wedstrijd in principe. Oh, partij. Die er voor het dadelijkse mogelijkheid in. Angel Gomez, Scott kwatte hoeken. En de redding van Virginia. Zo. Ben we nog maar kijken door de gong. En is de eerste kans van Lille alweer een feit. Silla. Virginia Nesmant. De man uit de eigen jeugdopleiding van Cambuur. Vindt Uldrikis. Jippe bal, dit is denk ik boetenspul. Milan Smit, mij toch. Dan is het geen boetenspul. Is dit een kans? Hij gliert het uit, bleef steen. Smit kapt. Smit, goed schot. Maar krijgt Jonken. Beste kans van Cambuur deze wedstrijd. Voor de invaller Milan Smit. De nieuwe spits, voor het dadelijks dus gevaarlijk. Het veld is misschien net al te best, want we zijn pas kijk los, maar er zijn al verskate spelers onder uitgang. Benjamin André. Gonçalves. Spelletje Sambisa on. Sambisa, oh goed. Pakt de bal. Paulussen. Hoedemakers. Miscommunicatie met Sambisa en dan is Cambuur de bal weer kwijt. Hier werd 200 uit. Er is sproeit in het skoft en hebben we een aantal groundsmen. Ze had het al maar een modieuze term het ondergong west. Goeie onderschepping van Wermerskerken. Scott wordt blokt. Paulussen naar Sambisa. Prima begin van Cambuur in die tweede helft. Sambisa. Zit een beetje in Hoedemakerzoon. En dan is Cambuur de bal kwijt. Gonçalves, onorthodox uitverdigeranje. Virginia, Gourdien, Smant. Wermerskerken, Sambisa, geen boetenspul, Wol boetenspul. Dat betwijfel ik. Nee, volgens mij is die Uldrikis boetenspul, maar Sambisa net. Maar het Bart Ollier voor de eigen van de assistent kiertzuchter. Rondte voor Angel Gomez. Zegrova. Daar is het Benjamin André. Helemaal vrij. Goeie kans, maar de redding op een ei van João Virginia. Bergsma. Goeie bal
van Silla. Smit, nice hem Ulrikes. Nee. Jallo zit er tussen. Trajemond, de boppen op. Herover je de bal. Goedien. Oetreding op Smit. Maar toch geen voordeel. Balk is hem kwijt. Hege druk van Cambuur. Chevalier dus maar met de lange bal. Bergsma. André Gomez. Man die had geen enkele bal verspielen, André Gomez. Goeie spelen. Benjamin André. Cabea. Virginius, de doelpuntenmakker. Uit hem Del, rond er voor Cabella. De redding bij de voeten voor Virginia. En ze het die er toch al aardig wat uithouden in de tweede helft. De Portugese doelman die het misschien alweer in actie komen had. Benjamin André. Onderschept toch van Wermerskerken. En wat hoedemakers. Oeh. Hij had hem net goed voort. André Gomez. Oetreding. Van Wermerskerken op Gonçalves. Van Wermerskerken goed naar Paulussen. Liet het applaus van Ulte. Paulussen stuurt Balk dit jip in. Goeie bal. Smit wil hem ha. Smit krijgt hem net. Fonte zit er tussen. En dan stapt het middenveld net echt terug. Is nog wel een goede ingreep. Sambisa. Nee, speelt het hem te 4 voor een minuut. Zal Lisse er in de begin van die tweede helft best wel wat kansjes om Lille zeer te dwan. Goed trading van Smit op Fonte. Fonte die shirt Smit even hoor. Wat bedoelst toch, maar het ageren in de skiertzucht hè. De routinier dus bij Lille, die José Fonte. Twaaielin in het kampioensier van Lille. Vormen hij het centrale duo met Sven Botman. Die voelt zo goed op. Die het zo goed. Dat hij uiteindelijk een transfer verzinnen naar de Premier League. Speelt nu bij Newcastle United. Een revelatie van Engeland dit seizoen. 40 miljoen ook het die club betalen van hem. Wils Gonçalves er nou doorheen gaat. Dat gaat te makkelijk. Gonçalves, paas op Segrova is min. Kunnen we wel binnenhouden. Silla Tjinoerum. Segrova. Draait Silla dol. Wel een penalty. Die het wel heel theatraal naar de groen, die Kosovaar. Daar gaat Moreno Munoz net op in. En dus is de doeltrap van Cambuur. Kwad naar Bergsma. Paulussen. Romteno. Sambisa kan hem ha. Hij gaat via de reg van hoedemakers. Dan kan Chevalier de bal pakken. Je moet denken wat voor zoemende geloed hier op de Eftergroen. Op het veld hier Efter. Is een terreinknecht maar het Gerzone gong. Dus die komt zo uit en toch even del. Diakité. Gomez. Angel Gomez. Want er zijn 2 Gomezen. Cabella levert de bal in bij Bergsma. Paulussen. Rond of Sambisa. Applausen van Ulte. Sambisa, hoedemakers. Van Wermerskerken. Goeie bal op Paulussen. Onderschepping van Cabella. Krijgt hem bij Angel Gomez. Die had Romte. En om het Cambuur erom tinken. Alain Virginius. Waarom op Segrova. Terwijl de Peels, die had Cabella hier nog vrij. Maar de bal gaat naar André. Die speelt het naar Diakité. André Gomez. Gonçalves. André.
Balbezit nou weer van Lille. Cambuur dat waarom drukt wordt op de eigen helte. Zie ik het Bergsma zien ploeg dan wel naar voren te sturen. Cabella. Komt naar binnen. Combinatie. Gomez. Nee, te hut van Gonçalves. Een doeltrap voor Cambuur. Virginia. Bergsma. Druk van Virginius. Ulrikes wint het kopduel. Alleen Sambisa die komt te let naar binnen. Verliest hem. Maar dan het Cambuur hem waarom. Ulrikes wordt beethouden. Dan zei zowel Benjamin André als André Gomez. Skiertjochter. Zegt de eerste toetreding net. Nou nee, de toetreding op Ulrikes werd bestraft. Sambisa rekkert de bal en werd hem makkelijk kwijt. Het kreeg goed af van Lille, maar de skiertjochter had nu trading zoen van Smit op Diallo. Sintje ze verdoen hier in San Pedro del Pinatar. De temperatuur is nog wel prima, maar een graad als zonnetje. Remco Balk onderscheppen. Bergsma doet dat wol. Balk wordt net bereikt. Hoedemakers. André Gomas met de rest. Gomez. Gonçalves. Even termijn. Voor het werkje van Smant. Opstootje nou tussen Hoedemakers en Gonçalves. Waarbij het Hoedemakers de gele kaart krijgt van de skiertjochter. Vrijtrap de betiertnaam. Skiertjochter Moreno Munoz wie nog wandelde met de administratie. Het de gele kaart van Hoedemakers in zijn boekje zet. Dus mij de vrijtrap nog wel naam worden. Gomez. Kijk goed van Lille. Gonçalves. André Gomez. Zekrova. Yakite. Wolmha. André Gomez. Leidt hem del. Yakite. Zekrova. Angel Gomez. Cambuur staat goed compact. Zit met Jocheman in het eigen 16 meter gebied. André Gomez. Zegrova. Angel Gomez. Dan gaat het versnellingje heger. En is het uiteindelijk Sambisa die voortwerkt. Benjamin André vangt op. Gonçalves. Krijgt hem weer om. Wil een strafskop. Derde keer dat de Fransen de bal op de stip gaan wollen. Derde keer dat de skiertjochter er net om wil. André Gomez zet Ulrikes van de bal. Ulrikes had Gomez dan beet, maar hij bleef in balbezit. Het is mooi om te zien, die André Gomez
hoe hij haast geen balverlies had. Elke bal die hij had speelt hij een meispeler. Je daar pletten. Mooi om te zien. Dan begreep je wel dat zijn jongen een verliezen had bij Barcelona, Valencia, Everton. En nou dus in de Ligue 1 bij Lille. Ongeveer 60 minuten spelen. Correct weet ik het net, want ze hebben de stadionklokje te laat omzet. Daar heb ik het zelfs wel ongeveer bijhouden. En volgens mijn administratie zitten we ongeveer op het oeren. Hier 0 dus van Lille. Maar de Fransen komen er weer om. Zegrova, Diakité onderschept toch. Silla, Zegrova komt voor het schot, wordt blokt. En dan krijgt Lille een hoekschop. Capella en Zegrova staan bij de hoekschopvlagen. Zegrova zal hem nemen, maar is hij linker. Tweede peel. Voor het kop Persma. Hoedemakers wil ik het echt voort. Kijk dan een tikje in de holle. Ik ga er even bij lezen. Laat even de verzwaging om te pas komen. Viert onheftig hollen. En een hollen moet je zelfs altijd voorzichtig maar wezen. Hier weer zoals nog zoen bij Lille. Hoedemakers stiert weer. Kin vierde. Fonte. André Gomes. Zegrova. Fien Benjamin André. Kan die erbij? Nee. Bal is te hut. Virginia te kwad. Cabella. Boetenkansje. Makkelijke vangbal voor Virginia. Die hem excuseert voor die te kwatte paas richting van Wermerskerken krijgt. Persma, Fiet Paulussen, Balk, Smit, Hakje, Balk. Vond ik, je het makkelijk lezen, gebeurt niet. En dan kan Smit in de Balk, ja, krijgt te zacht. Terwijl die standje Hoedemakers, Balk. Voorzet. Nou, nee, Ulrikis. Komt krijgt te kwad. De lange led van Cambuur. Diakité onder de bal. Zegrova. Crosspaas van André Gomes. Diakité. Kijk de hut. Wilst we Rjoks in beeld op de tribune zorgen dat Fouke Boy der plaknaam had.
Overtreding. Zegrova. Paas is net goed. Overtreding constateert. Goeie bal naar Sambisa. Stuart Ulrikes de diepte in. Fonte, brengt Gonçalves, waarom naar Fonte. Ulrikes. Dan is het André Gomes, Benjamin André. Smant. Die verlies is daar. André Rintro. Bergsma kiest voor veiligheid. Chevalier, de keeper. Keepte van de 15 wedstrijd bij Lille in de Ligue 1 Njoggen. Horen duel zo in van Leo Jardim. Reservekeeper dus. Keeping naar links, Gonçalves. Nerke. De Cambuur-fan aan die kant. Nou, Jippeling dit nou naar rechts, naar Zegrova. André Gomes, Diakité. Diakité krijgt hem waarom van André Gomes. Kopt hem voor en dan is het Van Wermerskerk en die doet verdieren je ken. Ingooi van Lille, vluchtnaam. Trading Sjoen. Zegrova. André Gomes. Zegrova houdt hem krijgt binnen. Bereikt André Gomes. Jippening van André. Nee, Zegrova. Cabella. Voorzet. Uiteindelijk voor het kap door Smant. Zegrova aan de rechterkant. En de vangbal van Virginia. Persma, hoedemakers, staat onder druk. Kinderen zal alleen maar waarom op Virginia. Cambuur is hem weer kwijt. Treding van Paulussen had
André beet. Mij trok in. Voor het werkje van Bergsma. Diakité. Levert hem in. Ulrikis. Hoedemakers. Zit Lielde weer Bob op. Bergsma. Paulussen. Oh, mooi die. Je spietig dat uitgeleerd. En hij werd ook nog beet houden. Dus fluit het de skiertsjuchter. Bergsma. Nee, Silla. Onderschept door Diakité. En dan leidt de Romte, want Silla is voort. Zegrova. Cabella. Dit is een pittige overtreding van Bergsma. Het handje van Bergsma onder Cabella. Vrijtrap vluchtnaam. Cabella weer hersteld dus van die overtreding van Bergsma. Zegrova. Cabella. Het werkje in penalty. Balk. Behoorlijk de overtreding. Ingooi van Cambuur. Balk op de groen. En het valt al hier wat aan bij Remco Balk. Silla, Hoedemakers, Bergsma, Smant. Fonten naar Gomez. André, Gomez. Angel Gomez, overtreding van Hoedemakers. Nog een goed kwartier te gaan ongeveer. Hier 0 nog altijd voor de ploeg van Paulo Fonseca. Van Lille dus. Grova, Cabella, makkelijk Romte voor het schot, kwarte hoeken, bal wordt blokt voor het werkje van Van Wermerskerken. Jallo, kop naar voren, Paulussen pikt op, kan Cambuur de vlug uitkomen, maar Sambisa. Nou nee, kijk wat de volle tiert neder, gaat wol de bal in de ploeg. Want Cambuur mij insmieten. Bergsma dribbelt in. Dochter Goert, Smit, Boedenspul. Rint kijkt toe voor Goert voor Bergsma. Die het wel wat risico nam, maar dat zelfs keurig oploste. José Fonte. Jallo. Sambisa zit ertussen. Maar nog wel altijd balbezit van Lille. Cabella. Wat een Romte daar voor Angel Gomez. Bal bleurt lezen. En is uiteindelijk Hoedemakers die het hem voortikt. Kan Cambuur eruit komen. Maar Paulussen. Nee, Sambisa. Ulrikis en Smits in Boedenspul. Dus met Sambisa waarom. Hoedemakers.
Smant. Bergsma. Goed voetballen door Cambuur. Silla, het wat romte om op te dribbelen. Sekou Silla, Remco Balk. Ierpunt, nee, Sambisa. Bal is lang onderwijs. Dit toch in Cabella onderscheppen. Zo'n bal van Balk maar dan strakker. Waardoor hij net zo lang in onderwijs is. Virginius, de doelpunten maken. Houdt de bal binnen. Smant Sinorum. Zegrova is links, helpt uit. En het is 2-0. Virginia op de verkeerde voet. Misschien omdat die bal nog onrekken waard onderwijs. Dat wie net heel goed te zien. Maar we jouwen hem aan Zegrova. Die er dus 2-0 van maakt. In minuut 76. Ze had Virginia er heel wat uit houden, maar hier had je geen antwoord op. Lille dus op een 2-0 voorsprong in Cambuur. Maar nog een iets kwartier te gaan. Misschien dat Cambuur zelfs ik nog een ere treffer meidje ken. Beste kans ervoor wie voor de dadelijk snijdt van Milan Smit. Niet vrij uit Helikoer vanuit het randje van een zegtje. Maar hij skeert de bal jonken. Oh, Sman gliert het uit. Ja, dan wordt het waarschijnlijk 3-0. Angel Gomez. Nee! Hoe krijgt hem naast? Hij hier de hoeken voor het uitziekje. Smant krijgt nog Giel. Voor de overtreding die hij maakt op Virginius. Dit wie wel een reuze kans op de 3-0. Maar de Engelske middenvelder Angel Gomez die scoot de bal jonken. Virginius krijgt een handje van Smant wie als de Lille wisseling gaat. En we hebben natuurlijk geen via official, maar een heel mooi boert. Die het noemen ze de loft in houdt, maar volgens mij komt er een WK-gonger in. En is het Jonathan David, de Canadees international, die het in het veld komt. Virginius gaat eruit. André Gomez gaat eruit. Zegrova en Angel Gomez gaan naar de kant. In die Jonathan David, mijn noemen Jochen in het veld kwam. Ik noem een Santje. Ishim Ferra in het veld kwam voor Zegrova. In de oren nam die Horio nog voor mij te goed, want dat koek ik zo gauw net zien. Bal bloot binnen, Balk verlengt. Milan Smit, waarom naar Balk? Overtreding van een van die invallers. Carlos Baleba. Balk kan verder zat de hem. Sterker nog, hier is er alweer. José Fonte. Paulussen zit er tussen, Goedien.
Chevalier, de keeper, in balbezit. Hier een van die naaie man die de bal kaatst. Carlos Baleba. Jonker hem ben ik Jonathan Bamba in het veld kwam. Isham Ferra dus en Jonathan David. Dit is een van die naaie spelers. Bamba. Nee, David wie het. De WK-gonger dus. 3 groepswedstrijden naar Canada, in België, in Kroatië en in Marokko. Waardoor zie je het WK voor Canada erop. En dus had Jonathan David nog even vakantie gehad. En had er hem deze week bij de selectie van Lille. Zo, Tiet neemt Lille daar voor de ingooi. Te volle Tiet in eigen van de skiertzochter. Dus mijn Cambuur het vluggendwan van Wermerskerken. Smit van Wermerskerken. Paulussen. Hoedemakers. Oh, misverstaan. Maar Sambisa, die vregen de bal in de voeten. Wils Hoedemakers. De bal die heeft spelen. Ik Smit kinderneert mij. De trading. Ja, van Ulrikis. Nog liefst 10 minuten. Met Lille aan de rechterkant. Isham Ferra. Dus West aan links poort. Tot om lang hetzelfde als Ivagonger. Zegrova. Goedemakers. Nee, Sambisa. Die risico. Het tradingje. Ja. En de vrije trap van Cambuur. 2-0 dus de efterstand voor de ploeg van trainer Georges Ulte. Denk ik dat dat een resultaat is waar Ulte voor mij Libby kent. Een ploeg die dus beter is. Sterker is, heger onkunsteert. Wils de dissebal van Balko de Siline weer. Balk die het misbaar maakt. Wils die bal gewoon de Siline weer. Ja, Lille dus al oorlog weekend in de competitie. Het is in Clermont-Ferrand. Cambuur heeft nog wat meer tiert. Speelt het ook nog 2 oefenwedstrijden, maar eigenlijk binnen te fjouwen. Want Cambuur speelt het in die beide oefenwedstrijden 2 keer 90 minuten. Zodat alle spelers haar wedstrijden spelen kennen. Balk leert het uit. Oh, goed trading. En dan krijgt Baleba, Carlos Baleba, ik nog een gele kaart voor van de skiertzochter. Skiertzochter Moreno Munoz, die zei ja, mochten ze hem net nemen. Ja, dat zei hij nou weg. Paulussen wil die bal nemen, alleen nog Moreno Munoz, die zei ik maar eerst fluitje. Dat twakke het mis. Ter onvrede van de Cambuurspelers. Nou ja, het floten en dus mij de vrije trap naamwurren. Paulussen, Silla, kan hij hem binnenhoren? Ja, dat slag het. Komt met de voorzet. Dan leidt een speler van Lille. Ulrikis verlengt. Sambisa, kan uit helien? Nee, die bal stuit het dan kerk wat te heeg op. En hij wil die bal te heeg nemen, Sambisa. Terwijl hij hem geen krijgt maar aan ken. En de bal dus uiteindelijk oergeet. Doeltrap, José Fonte. Chevalier. André. Oh, die levert hem in. Of kan... nee, Diallo kan die bal ook naar binnen horen. Druk van Cambuur. Smiet een ingooi op dus. Paulussen. Ulrikis kan koppen. Ja, dat kan hij.
Alleen nog net goed en net mijn soort kracht, omdat hij dat mijn zien efterhollen dwam had. Dus is de doeltrap voor Lille. Silfonte, nou ja, denk ik Chevrolet wil weer spelen. Zien dat ze dat nou beter uitvieren als wat ze krijgt dienen. Spelen nou minveel erin. Baleba. Weer risico. Balk. Scott wordt blokt. Zo is het idee in de opbouw van Lille helder. Chevrolet moet dan een van de beide minfielders zien spelen. Alleen nog in dit geval rekken Baleba de bal kwijt. Benjamin André, nee, Baleba. Fonte. Paas is de hut van Baleba op Bamba. Dus is die ingooi voor Cambuur. En hebben we nog al iets 4 minuten te gaan. Romte op links bij Silla. Ja, paas van Smit is aardig, maar die hier eigenlijk wat meer de jip die matten. Silla bloot wel goed in balbezit. Nee, Sambisa. Wermerskerken komt boeten om. Krijgt hem ook. Voorzet. Smit. Oh, die had heel wat moois in gedachten. Beziekert het mijn omhaal, maar hij rekt de bal net goed. En dus is het een doeltrap voor Lille. Zien wat ze nou weer van doel binnen. Ze weer voor diezelfde variant kiezen via Chevalier en een van de minfielders. Nou, stap 1 doggen ze. Stap 2 net. Chevalier neemt ook je risico en jouwt lang. Silla, Paulussen. Waarom naar Silla? Smant. Hoedewakers naar Van Wermerskerken. Jippenbal op Paulussen is net hut genoeg. Kiliel de Ruud, mij. De spits, Jonathan David, de Canadees. Ferra. Misverstand met Cabella en die basisbob dat ik net goed. Dus is het Virginia die de bal binnen horen kan en in balbezit is. Miet naar Paulussen. Paulussen Silla. Bersma. Hoedemakers. Virginia, Silla. Romte voor Paulussen. Goeie opening en Van Wermerskerken. Smant. Niet fanatiek aan het coachen is. De jonge Lemster. Van Wermerskerken. Nog even druk weg van Lille. Silla. Oeh. Risico. Rint al, ik krijg goed hoor. Balk. Balk jouwt hem aan Silla. Kan die hem binnen horen. Dat slag het correct. Berikt Sambisa liep was net. Want daar zit Bamba tussen. Naar Baleba. Naar Diakité. Voor de dugout van Cambuur. Duel met Uldrikis. Oertreding van Uldrikis. En dus is de vrije trap voor Lille. Er zit weer in de slotminuten van deze wedstrijd. Trading van Uldrikis. Voordeel. Junto de skiertjochten. Giallo naar Cabella. Ferra. Op naar Giallo.
Jonathan David. En André. Bamba wil hem haap links. Geert Jip. André doet het net on. Speelt het via Baleba naar Diakité. Mooi voetballen toch Lille dat de bal in de ploeg had. Nou met David. David in duel met Silla. Ja, de Mayon Cabella. David. Nee! Het jentje van Virginia voorkomt dat David scoren kan. En het is voortendaallijks het slotakkoord. Ja, dan is er wat twijfel bij de spelers van Lille die naar het scorebord wiezen. Dat zit nog maar op 86. Maar we binnen dus... ja, dat begon. Dat scorebord is te let ondrukt. We troffen gewoon 90 minuten spelen aan. Nunez liet het nou Xien. Je houdt het gewoon om de spelers dat er echt 90 minuten spelen is. En dus is het einde wedstrijd. En verliest Cambuur met 2-0 van Lille, van de nummer 1 van Frankrijk. En ik denk dat dat een resultaat is dat de Leeuwarden haar net verhoegen te skammen. Zelfs hadden ze net een heel soort kansen gehad. En Lille had best wel wat mogelijkheden gehad, maar Virginia, de keeper van Cambuur, het radig wat uithouden. Virginius maakte in de eerste helft in de 22e minuut de 1-0 van Lille. En in de 76e minuut wie het Zegrova met de 2-0 een schot had. Al dan net van richting verloren water, dat wie net helemaal goed te zien. Virginia is die in ieder geval op een verkeerde voet, koer er net bij. En dus is het 2-0 van Lille, verliest Cambuur en is dit... het slotakkoord hast van dit trainingskamp van de Leeuwarden hier in de Pinatar Arena. De rest van de dag van de middag hadden de spelers vrij, maar de spelers wat ze dwan willen. Dan is er morgen hier nog een voorzichtige uur training. En later op de dag morgen dan reizen het Cambuur waarom naar Nederland. En dus zit dan ook voor de Leeuwarden het trainingskamp erop. Er wordt nog even evalueren op het veld. De spelers zullen naar binnen gaan. En wij hebben vanzelfs aan zijn interviews met Georges Ulte, hoe zegt de trainer waarom op het trainingskamp en op deze wedstrijd. Ik spreken we Fouke Boy, de technisch manager van Cambuur, die de balans opmaken toe de selectie, hoe eventuele nieuwe spelers die het voortgaan. Dat is dus letter waarom te vinden op uw kanalen op de website van Omroep Friesland, de app. En daarop letter je het een geervetting van deze wedstrijd. Dierentank voor Etienne vanuit San Pedro del Pinatar, Zuid-Spanje, onder Murcia. Camerawerk kwam van Jorrit Meijsma en mijn naam is Andor Faber. Nog een stank voor Etienne en alvast een heel noffelijke vreedvierde. Dag.